Rielentino. En December is jy wit biene. Jy gaat die Elthuis. Han sien hulle 27. Is van die underground om vir my te chase, you must dig deeper. Ek's lank al voorbij boiling point en is te laat vir die nuwe geyser. Conflicts aan die reaper. I'ma make you in your puss. Conflicts is eerste Hitler. Na 2 jaar uit is reality nog als eerste op my hitlist. Zoals ik mooi aan het dink, is reality maar net eindelijk een victim. Nou ja, kykie, ik wens nog altijd ik aan die dok gebeter het, want ik is reg siek ding. Kijk, het zei Daniel. Zeg maar voor jou, nice scary. Ik dengele onderste boenie splits, laat ze lijken zo nice aerial. Daniel, ik zal het jou nice veens voor jou candle zo. Dat weet ik allemaal middelvingers, ze zal zo weer, ik is een nice terrible Daniel. Ik hoop jou nice family te doen en nice burial, want ik burial en ze zijn unbearable.